Sorry heren. Goeie. Maar, ik had u niet verwacht. Nee. Wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja. En de vraag is altijd, wat hing er toch wel boven de bank? De bank staat eigenlijk voor de ramen aan die kant. U mag wel binnenkomen als u wil. Oh, nou, prima. Wat wij hebben is dus Australische aboriginal schilderijtjes. Oké. Ik ben in Australië met de Chevaux, zeg maar, een trip gemaakt in de Outback. En nog wat knuffels? Bent u gek op knuffels? Mijn vrouw Margrietje komt uit een groot gezin en ik ook. Dus we sparen ze eigenlijk voor al het kroost wat ook bij tantes en ooms natuurlijk ook. Want wij hebben zelf geen kinderen, maar wat dat betreft hebben we nog wel meer knuffels dan dit hoor. Maar het is gewoon leuk als kinderen hier komen, zeg maar, bijvoorbeeld in de zomer. En dan kunnen ze ook een knuffeltje uitzoeken. Ja. Oh, wat grappig. Ja. En was dat een bewuste keuze om geen kinderen te nemen? Of? Van mijn vrouw wel, ja. Het is echt een hele bewuste keuze, want ze werkte met kinderen die moeilijk konden leren en opvoedingsproblemen hadden op zo'n speciale school. VSO noemen ze dat, geloof ik, speciaal onderwijs. En dat vond ze toch wel heel veel kinderdingen, zeg maar, die dan niet in combinatie met thuis ook nog eens kinderen opvoeden wilde doen of kon doen, dat het echt te veel was. Nou, ze heeft al haar zorg en andere vaardigheden, zeg maar, in dat onderwijs en in de begeleiding van die kinderen dus gestoken. Ja. Ja, voor mij, ik zou wel best wel vader willen worden, maar nu niet meer. Maar dat was wel, ook wel een heel klein beetje mijn wens. Maar ik heb ook wel direct geaccepteerd van dat ook zo prima is. Ja. Ja, en dan kun je er nog eens op uit, hè, met je deze phone naar Australië. Anders doe je dat misschien niet zo snel. Nee, zeker niet. Nee, ik kom uit zorg ook, in de verpleging. Toen wilde ik ook in de tropen gaan werken. Toen heb ik een reis gemaakt van Kenia langs de Nijl. Uiteindelijk ben ik niet in de tropen terechtgekomen. Ik heb ontzettend last gehad van malaria tropica. Oh. Thuis in Nederland na een jaar kreeg ik het weer en toen was het bijna fataal. Oké. Ja, dat was een beetje een ernstige vorm van malaria. Ja. Maar goed, klinkt als een rijk leven. Het is het ook. Zo wordt het ook ervaren. Ja, het is een mooi leven. Het is een rijk leven. Ik hoop er nog een paar jaartjes aan vast te plakken.